Ja, daar, zegel. Geweldig. Ja, massa even jongens. Er komt de boordlongen. Klappen we aan het huppakeetjes. Even hoe de Waddenzee heen. En dan landen we hopelijk op Verschelling. Je hebt het weer goed voor elkaar. Hey, Eduard. Goeiedag. Hey, goeie. U gaat ook mee? Jazeker. Heel leuk. Ja, dat valt niet op. Daar staat Sieber en Jasper. Als het wel in de macht is, Sieber? Nou, amper. ik misschien blijf ik hier. Die had het al regelen. En ja, de meesten die mij in deze boord hebben al relaties van hem binnen het theater vooral. En Sieber die zei tegen Bart, nou wil je met mij op deze boord? Nou, we zijn vanzelfs over dat. En dan even lekker even op een boord die komt uit te gaan. We kunnen ook sliepen dus op deze boord. Ik denk, laat me gewoon de helft, toch? Ja. Dat is het probleem natuurlijk, als zo'n bril als zinbril had je ook het scherm kijken. Ik ben incheck. Ik heb wel lekker lezen te snorken en naast op de volle drank gewoon gaan. Je bent matroos toch? Ja, Wat houdt het nou in aan matroos? Wat doe je dan? dan werk je met gasten samen en dan hijs je de zeilen en dan zet je de boot leg je vast. Samenwerken, maar dan moeten wij ook wat doen dan. Ja, ik geef de aanwijzingen, jullie mogen het werk doen. We gaan straks die trossen losgooien en dan gaan we varen. Dieselmotor gedraaid, dus we kennen die kant uit. Ja, dat is mooi natuurlijk van zelfs een bedrijf en dan wat contacten gaan natuurlijk. Het netwerk is heel belangrijk. Dus we komen weer over de meesten in. Zo maakt het even connecties, we hebben misschien wel wat handel met drijven kennen. Ik dacht dat zo'n grap makkelijk doet ze zijn van het wordt zo'n 4 uur voordat we er binnen. Ik denk dat best wel sneller op zo'n eiland dan maar zo'n boord. Maar we zijn inmiddels al 2 uur ontvaren. En ja, ik weet dat het Schenk is, maar daar is vanuit Skilge. Dus ik ging over een uur dan ben we daar, dan kunnen we in de haven in. Straks nog een plek in de haven, Victor? Ja, Ja? dat wil wel lukken. Oké, dat is spannend hoor, of niet? Niet? Ja, dat zal wel meevallen denk ik. Het is vrijdag, we zijn nog mooi op tijd. Nou, land in zicht. In dat bootje ben ik heel geïnteresseerd en ik had gehoopt dat we hem zouden inhalen. Maar dat lukt nog niet 1, 2, 3. Je ligt te koop. Wat is de afstand vanaf het poortje naar de achterkant? Weet je dat zo? Ja, een meter of 20. Oh joh, kerst. De Skellingen voor. We stappen nog echt even de Skellingen op hier. Ja, tot even. Ik denk wel eerst daar de fietsing in. Ik heb heel naar het einde van het eiland aan. Nou, het is leuk om even lekker actief bezig te wezen. Er komen wat installaties in. Bart denkt dat het woord is wat in de zee voelen is. Ja. Maar we hebben het zo dan. Nou, dat ziet eruit als gehuurd spul. Gehuurd. Dit is een atelier en expositie in één, waar bezoekers hun gedachten over hun relatie met de natuur kunnen herdenken, vormgeven en delen. Volgens mij moeten we zo, ik las beneden dat we iets moesten gaan maken. Iedereen loopt er alleen maar langs. Ja, ik weet het. We gaan gewoon zelf kunst maken hier. Wat leuk zeg. Heb jij al wat gemaakt? Ik ben begonnen met de bal. Oh, jij hebt het geïnitieerd? Ja. Mooi! Nou hier, die hadden we van. En mijn neus! Nou, Bart, maar zijn goeie gedrag die stond, je krijgt het hele kunstdruk om 4. Zou je dan lekker weg, hè? Ik ken wat maatje, maar ik ken ook wat steken maatje. Dan heeft hij wat meer ruimte. Nee, ik wil u vragen om die objecten weer terug te plaatsen. Oké.
Want we gaan zodanig in gesprek met die objecten. Maar dat gaan we samen doen. Oké. Het zou fijn zijn als die weer op hun plek teruggeplaatst worden, alsjeblieft. De bedoeling was dat het hier moest komen, toch? We gaan het nu doen, met mij in gesprek gaan. Dus dan zou het fijn zijn als jullie nog even terugplaatsen, zodat we kunnen beginnen. Oh, ik snap echt helemaal niks van overal. We beginnen van die vrouw die kunstenaar zei van nou we gaan opa's beginnen. Terwijl ik dacht dat het heel lang begonnen al. Ja, maar... Kijk op moois van maken, Jan. Vernietig is er niet. De concurrentie weer te groot. De concurrentie weer te goed, dit weer te mooi. Een motorblok met rozen, dat is natuurlijk. Dat staat voor het verval, is zo. En daar de troep, waar die snijs uitgroeit. Dat is zo'n duidelijk beeld, dus hoor. Ja, snap ik wel. Dus ja, dat kennen ze zelf creëren. Geweldig. Nee hoor, dat is gewoon ook. Doe maar. Prachtig hè, dit zit hier op de Schelling. Heerlijk, hé, maar shame. Is dat een heel eiland in het Sjen? Dat is toch prachtig, wat hou je dan weer een mooie provincie hè. Friesland is echt het mooiste plak op de hier. Prachtig hè. Geweldig. Geweldig. Friesland is een prachtige provincie. Jouw mensen reizen cadeaus, steeds maar een attentie. Viel het zo'n lief. Al innig wordt echt net oors ken mij die wief. Dit in tezen de vrije loop en kom uit in dijstere knoop. Want stress kerst op het eiland achterlitten. Goeie gevoelens, kom je dan te meer. Geweldig. Bart heeft je wat verdwaasd erom, dus op ziek naar het meeste van de boord. Dus kan je nou ook te wezen. Ga een beetje stoort, joh. We zitten niet direct op het terras, dus ik ben offline geweest met de camera. Maar inmiddels hebben we een fiets gehuurd en we naar het oeral terrein te gaan. Dat ben we nou. Geweldig. Hier kom je. Hoppakee. Zit er weer op hier op Skilde. Kwam je met de Koh-i-Noor. Maar we zullen maar de Poolster weer waarom. Dat gaan we even regelen ergens onderhands op een smorenvrede jongen. Want ja, we moeten graag hier voort en de Koh-i-Noor gaat mandje voort. Nou is de snee. En nou ja, dat cool hoor jong. Misschien is een mooi beestje rijden. Zo'n mooi beestje hier. Dat nog niet meer weer hier. Misschien is een mooi beestje hier. Wie is een mooi beestje. Waar spelen dan? Vreet in Zwaansie en Juster hier op Camping Cupido. Oh. Ja. Ja, feest? Ja, dik feest jong. Ja. Oh, ben je zo? Ja. Mooi man. Ja, dat wie wel. Ik heb koppijn en alles. Nee, ja, dat krijg je niet van. Dat krijg je niet van. Dat krijg je niet van ontbijt. Dat komt net van gisteren. Dat komt net van de croissantie. Die jongen dat net meer went, hè? Die snapt er niks van dat er loop je de haast bent. We gaan proberen die vakkenmotor te trekken. Dan zijn we een beetje sneller nog. Ja. En met, ja, is nog aan de winddekker. Dus dan gaan we nog knoopje 2-3 harder, denk ik. Ja, trekken jongens, anders gaat het niet. Ja man, echt spelen. Nou, dat is mijn taak. Dat zien we, ik zit tussen. Hang vast. Zo, nou. We zijn nog aan het zeilen, nou. Verder? Oh, wel een loeken. Very goed. Nee. Kijk, je hebt die, hè? Oké.
Geweldig. Voerst op de Schelling, vind je het leuk? Vet. Ik wil weer waarom. Ja, hè? Maar ja. Ik mag hier zitten. Ding meidje. Zo, waar moest je zitten dan? Van mijn baas, hè. De baas heen wat lekker. Die baas, hè? Ja, joh. Kom maar. Streng? Goh. Nou, zet je hem zorgen, we zijn weer op kantoor. We zijn wel lekker aan het werken en lekker aan het beulen hier om wat filmpjes van te maken. Als meer zien van deze filmpjes van de Friese Vlogger, abonneer je dan. En voor een leuk filmpje, door aan. Doe me omheen. Geweldig.